Geweldig. Ja. Hartstikke leuk dat je me meestal. Ik ben hier reden op paard met 058 online. Dat vind ik zo fijn. Ja, precies. Nou, dat, ja. En ze wil graag zien hoe ik dat doe. Hoe ik nog meestal moet spreken en zo. Dus ik zie je wat meestal hier op hier zitten. Als je die zit bijvoorbeeld een mevrouw. Misschien mag ik je wat vragen. Mevrouw, mag ik je wat vragen? Ja, want vorige week was het natuurlijk hartstikke koud. Vond ik heerlijk. Ja, ik zei, mis je ook een beetje die keel? Ja, Alex wel. Het is voor mij de hele maand februari wel kennen. Ja. Want één week is Alex te kwart, maar die had wel hoorn natuurlijk. En dat weer echt perfect. Perfect. Maar daar gaan we in. Ja, wat weer het vorige week een mooi net dat die is. Daar gaan we in. We zijn soorten reetrieden west. Van Wergeer naar Grauw. En prachtig in dat loert. Luister nou eens even naar het loert. Hier weer elke hier maar heen. Of misschien wordt het helemaal het februari. Hé? Onlekker. Reetrieden. Tja, wat mag je nog met deze dagen doen? Dat is natuurlijk elk moment van de dag op een reden staan. Of best natuurlijk een knip voor de neus waard. Als het nou redens haast, dan is het gewoon thuis een bak koffie uit de lucht. Het is prachtig, jongen. Het is nou tussen wat en werk, hè? Kom op bij de Waardwij. Zit je daar, de Waardwij? En hier staat richting de auto. Wat is dat? Wat is dat? Een wak. Oh, wak. Maar juist hem bijna net, hè? Dat is een gevaar. Juist haast net dat er wetter is, dat is wetter. Nee, dat is juist net. Dat is echt goed opletten Dit hier. is je ijsboeling. Echt heel goed opletten. Maar goed, we gaan even richting werk hier. Zorg even mij, ik zet nog even een wat kek muziekje eronder. Voor de sfeer. En dan mag ik even zien of het muziekje zeker in omdraaien trouwens. Misschien is dit woord. Nee. Misschien is dit beter. Of deze. Of dit muziekje. Ja, dit is goed. Zo. Nou jongens, daar gaan we. De graden rennen we om. Wie wacht je op het ijsbeton? Kan de sneeuw dit nou nog verbruien? Wie kost het zout op het dik dat ze struien? Het avond is al zijn. Op het bidden had nog geen eens lijn. De lockdown weer hard dus net. Ik haal je reden uit de bed. Ik riet zag 4 dik in. Elke minuut net op het is is verlen. Via sleert een documentaar. Elke hoeke is die mat ik ha. De corona kan me verrekken. Ik al zelf alle bonken brekken. Ik zal rieden op een natuurreis. Ik ben toch zo'n echte Fries. Lekker. Oh, heerlijk. Hoe gaat het mevrouw? Oh, ja. Ja, gaat het best? Ja, het gaat wel, maar het is wel ribbeltjes uit. Ja, hoor ik een beetje steen blijven? Ja, dat lukt wel. Oké. Ja. Ja, vorige week stapte we gewoon op het ijs om, hè? Dat is ook wel leuk, hè? Zit er nou alweer. Voor ons te veert. En als die dan weer, als daar op reetrieden kist, dan is dat gewoon machtig. Ja. Echt geweldig. Het ijs is nou weer verdwenen. Ik had geen redens meer onderboen. De sneeuw is ik alweer voort. De graden rennen bot op. Wie dit dan de laatste keer? Ik hoop je net, want het smaakt niet meer. Volgend jaar weer natuurreis. Een echte Fries. Al het wetter in de vet is wegvloeibaar, ik vind het niet. 16 graden en de zinnen erbij. Dit is verschrikkelijk van mij. Kom er maar in met die permafrost. Ben weer van de wespen verlost. Natuurreis ont Maarten. Dat wil ik ont 2050 gaan. Ja, dit moet af, hè? Dat is in de Grauwwest. Oh, hoe zonder de bregen toch, hè? Nee, daar leidt wet. Er zit een prop in één zak en daar kun je even net rieden. Wacht, jongen, kom!
Dichterbij. Levensgevaarlijk, jongen. Ja. Maar een bregen is altijd ontdenken, hè? Een bregen mag er altijd ontdenken. Kom eens hier net naar of zo. Ben je van die vreemd? Ja, dat is raren. Raren bent. Zijn dit van die Hollanders of zo, die dat niet weten? Ik denk het wel. Zo. Die weten dat niet. En wij van die Hollanders. Ik praat ook wel een beetje nasaal erbij ook nog. Ik heb nog een accent en praat ook een beetje nasaal. Leuke jongen haast naar de Friese vloggen. Vond je het een leuk filmpje dan naartoe omheen? Moest me eerst zien, abonneer je dan. Op de visvlog. Op de Friese vloggen. Geweldig.